Goedemorgen allemaal. Hier vandaag op onze... Oh, hij doet het nu al niet. Vandaag op onze eerste keuring van het seizoen. We proberen er weer fijne omstandigheden. Ik sta hier samen in deze baan met Jan Hellings en met Esther Reen. De andere baan staan Piet Bersma. In de andere baan staan Piet Bersma, Manuel. Nog niet? En Sabine, ja, ik ga even de andere kant op. Ook niet. Helemaal niks. Houd op. Ja, doet het wel. Doet het niet. Doet het wel. Doet het niet. We gaan kijken naar de techniek. Maak er mij niet voor dat het ene door. We proberen er een mooie dag van te maken. Succes. Hij doet het nog niet. Weet niet. Test, test. Nu doet hij het wel. Doet hij het niet. Niet, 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 niet. Wel, niet. Wel, wel, niet. Wel, niet, wel. Hallo, hallo. Ding. Ja jongen, ik ga het heel terrein over. Hallo, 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 hallo.
gaan het nog een keer proberen. Dit is de eerste paard, nummer 8. Dus voldoende rastypisch. Voldoende edel in het hoofd, veel behang. Voldoende in de bovenlijn. De bovenlijn is voldoende sterk. Het zou in het voorbeen wat langer kunnen, maar ook het steile schouder en hij is kort en hellend in het kruis. De stap mist hij wat lengte, zou hij wat meer ruimte mogen gebruiken. De draf heeft hij wel voldoende, iets op de voorhand, wel voldoende souplesse. En zou daarbij meer onder kunnen brengen. Het paard wordt opgenomen in het stamboek vandaag.
Oké, nummer 10. Het is een jeugdige merrie nog. Voldoende in het rastype, hoofdvoldoende. Zou iets langer in de hals kunnen. Is een beetje stijl in het schouder, de bovenlijn is voldoende. De lenden is hier wat strak. De kruisligging is goed, zou iets kort. Voldoende hard in het beenwerk. De stap, in het begin had hij wel wat moeite. Nu in de individuele presentatie stapte hij actief en ook wel voldoende ruim. In het draf heeft hij toch heel veel moeite met de balans te zoeken. En om soms ook de regelmaat. Het paard wordt wel opgenomen in het stamboek zonder premie.
Hierbij de uitslag van deze groep. Nummer 12, dus voldoende in het ras, voldoende in het hoofd, ietsje onderhals misschien. En zou in de neklengte iets langer kunnen. De bovenlijn is voldoende. Is iets neerwaarts gebouwd, dat zien we iets meer rechter zou kunnen. Kruis is voldoende. Het beenwerk is voldoende hard en droog. De stap is voldoende. De takt en ruimte zou hier wel wat meer spronggebruik kunnen. In de beweging is hier voor balans iets meer oprichting, maar wel een goed en krachtig achterbeen wat ster met een tweede premie. Nummer 9. Heeft een lange hals, lange verticale hals, misschien iets lang in het hoofd. De bovenlijn zou ietsje sterker kunnen. En ook de kruislengte iets minder afhellend. Hij is voldoende droog, heeft echt een stap die heel ruim is en ook veel tact bezit. De draf, souplesse, ook op goed voorbeen, zou misschien iets meer kunnen onderbrengen in de achterhand, maar wordt ook ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Also for the English people, we have got the results for this 4 mass. Number 8 got to be registered in the stud book. Even number 10 is registered in the stud book, and 9 and 12 gonna be start with the second premie.
Uitslag van nummer 13. Het is een voldoende rastypisch merrie. Hedel in het hoofd, ook een lange hals. De bovenlijn zou sterker kunnen. Ook met name de aansluiting met de rug van de lendenen. Het beenwerk is voldoende, misschien ietsje zwaar. De stap is stug, zou daar ook iets meer ruimte kunnen hebben. En de draf, daar zien we, mist hij wat de balans. En ook, we voldoende in het voorbeen, maar mist hier ook de kracht en met name de balans. Dus merrie wordt opgenomen in het stamboek.
ster zit niet in. En het is nu toch wel Nee, maar Stamboek derde premie, dat zou wel leuk zijn. Ja? Ja, ik Denk heb er maar gewoon even over na. Ja. hoeft ze nog niet beslissen, maar ze staat er nu mooi op. En heb jij zelf Ja, zeg maar, ik heb een studentenrekening, dus ik zei ik train er zelf gewoon in overleg met de voorbrenger dan. Ja. En dan, ja. Nee, dat is helemaal zelf gedaan. Nou, leuk hoor. Nou, als je dan naar huis wil, dat is smelt te trainen. Ja, oké, leuk dat je het Ja. Ja.
Voor de geest. Ja. Ja, 16, kom maar. Weer inschakelen. De uitslag van deze rubriek. Nummer 16. Zou iets edeler in het hoofd kunnen. Iets stijl in het schouder. Wel voldoende rastypisch behang. Goede romprichting. En ook een sterke bovenlijn. De aansluiting met de ruglenden zou iets sterker kunnen. Het beenwerk voor is hij correct. Achter zou hij meer kwaliteit kunnen hebben. En correcter. De stap is voldoende en ruim. En ook in draf heeft hij wel veel houding. Ook voldoende balans. Iets traag achter zou iets meer kunnen onderbrengen. Paard wordt vandaag stamboek met een derde premie. Nummer 14. Een paard met een edel hoofd. Misschien iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Dus lang gelijnd. Zou in de bovenlijn iets sterker kunnen. Maar heeft wel een hele mooie schouderpartij. En ook een hele goede kruisligging. De achterbeen is ietsje gehoekt. De stap is actief. En met tact. De draf heeft hij souplesse. Kan hij heel goed schakelen. Met name in de bochten. Opstarten. En goed onderbrengen van de achterhand. Wordt ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Ster met een tweede premie. Hij begon te hinniken, geloof ik. Hij was het er al mee eens. Gefeliciteerd. Here the results of the places. We got number 13 got to be registered in the stud book. And number 16 gonna be in the stud book with a third premie. And number 14 gonna be start with the second premie.
Met briefjes. Met briefjes. Hem ze? Ja, van jou die kant. Ah ja, zo goed.
naar hoogte. Precies, gewoon alleen. Druk zetten. Goed zo. Hoppa. Zeker weten. Niet stekken stappen. Maar die sweepen erbij. Goed zo. Goed zo. Nummer 20. Het is een jeugdige merrie met een lange hals, een lichte hoofd-halsverbinding. Bovenlijn is voldoende. Is misschien iets neerwaarts gebouwd. Kruis is afhellend en kort. Ook heeft hij achter iets van de Franse stand. De draf heeft hij wel houding, voldoende kracht. Kan hij ook schakelen. De stap is hij zeer kort. Mist hij daar ook wel met enige regelmaat de takt. Maar deze merrie wordt stamboek zonder premie. Zonder premie. Dat is een nieuw predicaat, hè? Ja. Patatje met, zonder. Patatje met en zonder. Toch? Ik verbaas me hierover. Lekker paard, hè? Dit had je toch wel kunnen... Nou, nee, maar ook... hij kan dit niet voor de microfoon. Maar ik verbaas me toch wel. Nou, nergens over. Maar die Abel Bosso was voor mij ook een derde premie. Nou, heel mooi. Maar duurzaam voor die leeftijd. Mooi koppie, mooi handsbeestje, hoor. Goed zo. Goed zo. Maar toen, nou, zeg maar 10 dagen voordat ik naar de keuring. Nou, en toen kwam de keuring. En toen, Nou ja. 17, kom maar. Deze rubriek zijn afgemeld nummer 18 en 21 hierbij. En nummer 20 is stamboek worden zonder premie. Hier nummer 19 is een paard wat 17. Paard wat meer rastype mag hebben, zou ook wat edeler in het hoofd kunnen. Een korte hals, wel een hele goede bovenlijn, ook hoogbenig. Kruis is afhellend, zou we ook wat meer rechter willen zien. Is een
voldoende in het beenwerk, hard beenwerk. De stap is voldoende kracht. En de draf, daar is hij wat gehaast. En zou hij meer balans en de souplesse kunnen tonen. Deze merrie wordt vandaag stamboek met een derde premie. Krijgen we nummer 19. Dat is een rastypische merrie met een edel hoofd en een lange hals. Bovenlijn zou misschien ietsje sterker kunnen. Voldoende goed in het kruis. De stap heeft ruimte, tact. Zou daarbij iets meer krachtiger kunnen. De draf is goed schakelend, ruim en heeft een mooi zweefmoment. De merrie wordt stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
met de ruinen begonnen. Oké. Ja, ja. Ik denk al, nou doe ik erbij. Ja, ik zag zijn riemen wel, maar ik zag zijn ballen niet. Maar ik hoorde hem maar wel een beetje knorren. Ik denk, oh, ik denk die... Mooi paard. Ja. Hengst, nummer 30. Het is een hengst met rastypisch. Het hoofd zou wel ietsje kunnen, redelijk een grote ramen, evenredig gebouwd paard. Een lange hals, voldoende ras. Kruis heeft een goede ligging. Met name in het beenwerk zou je wel wat harder kunnen en ook droger en van voren ook iets correcter. De stap is voldoende, zou iets meer kracht uit kunnen stralen. En de draf is hij, met name in de wendingen heeft hij wat moeite om de balans te vinden. Maar voldoende front en iets traag van achter, wat vandaag geen ster.
Nummer. Ja, dat wordt. Stamboek. Hallo. Hallo. Ja. Hallo. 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 Doet hij het? Doet hij het niet? Hallo. Drukje. Nummer 32. Het is nog een jeugdige hengst. Lange hals, rastypisch. Kruis zou wel iets langer kunnen, iets kort. En voor de beenstand is hij ietsje week gekoot. Voldoende hardheid. De beenwerk is iets grof. Maar stap is voldoende actief, ruim. Met een goede takt. En de draf heeft die balans, ruimte, kracht en een mooie houding. De hengst wordt ster vandaag. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dankjewel. Ja. Gefeliciteerd. Hebben we de eerste ster voor jou weer binnen, Arie? Zie je het lintje, Arie draven. Super, van harte Arie. Ja.
Nummer. Zit er nou weer te klooien? Godver. Hallo. Hallo. Microfoon en ik, dat zijn niet de beste combinaties, denk ik. Maar een paard 35, een goede voorhand, een lange nek, rastypisch. Een nette kruisligging. Voor is hij ietsje week gecoat en ook iets zwaar op een beenwerk. En ietsje gehoekt in het achterbeen. De stap heeft tact, voldoende ritme. En in de draf, u heeft kunnen zien, heeft een heel krachtig achterbeen. Hij kan heel goed schakelen en heeft ruimte hier in de pas, wat ook ster verklaart vandaag. Gefeliciteerd. Vanavond, hè? Super, joh. Ja, mag dat mooi. Gefeliciteerd. Ja, super joh. Ja, super. Welke deze?
Nummer 37. Een hengst met een zware hals, hoofd is voldoende en een goede schouderligging. Een sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Is iets hellend. Het voorbeen zou die wel iets correcter kunnen. In de stap is wat zoekend naar de coördinatie. En ook zou hij wat meer ruimte en regelmaat kunnen hebben. En in de draf heeft hij wel een goede houding en actie, maar is hij ook wat op zoek naar de balans. Deze hengst wordt vandaag geen ster.
Yes. Klaar. Zo ja. Super. Super. Doorstappen. Zo. Doorstappen. Zo ja. Zo. Goed zo ja. Goed zo. Hierin. Nummer 29 stond in het boekje onder de ruinen, maar het bleek nog een hengst te zijn. Het is een jeugdige hengst met een lange hals. Bovenlijn zou ietsje sterker kunnen. Ook het schouder is ietsje stijl, maar goede kruisligging. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap, dus zou je wel wat meer ruimte kunnen hebben, ook wat meer regelmaat. En in de draf is hij ook wat afgeleid en zoekt hij naar het ritme. En ook wat meer ruimte en balans in kunnen te vinden. Wat vandaag geen ster.
bestuur te stappen. Ja. Het is een paard met een heel edel sprekend hoofd. Wel iets zwaar in de hals. Zou ook iets meer lengte erin kunnen hebben. Een hele correcte bovenlijn. Met een goede kruislegging. En hard beenwerk. Stap is voldoende. Zou wel iets meer ruimte kunnen hebben. En de draf is kan hij schakelen. Heeft souplesse. Zou misschien wel ietsje meer onder kunnen brengen. Maar voor al met al wordt hij ster verklaard.
hierbij de uitslag nummer 31. Het is een rastypische hengst, misschien ietsje onderhals, maar ook ietsje zwaar in de hals. De bovenlijn is voldoende, met een goede schouder, een correct lang kruis. Het voorbeen zou ietsje correcter kunnen en dan ietsje gehoekt in het achterbeen. Maar stap is met tact en ruimte en de draf heeft hier veel ruimte en balans. Komt ook met het schoft wat omhoog als hij vertrekt. Deze hengst wordt sterk verklaard. Gefeliciteerd. Johan? Oh.
Nou, dit was onze laatste paard. Ik denk dat we onder fijne omstandigheden hier onze eerste keuring hebben gehad. En met dit zonnetje, dit kunnen we van het zomer wel houden. Nummer 36 is een hengst met een verticale hals, een voldoende rastype, misschien ietsje onderhals en voldoende edel in het hoofd. De ruglender zou iets sterker mogen, maar wel goed gebouwd. Voor is hij ietsje week gekoot, maar wel voldoende hardheid in. De stap is voldoende, zou wel ietsje ruimer kunnen. En in de draf heeft hij veel houding, een goede balans, een mooie souplesse, ook een vertrek die het heel mooi is en correct. Deze hengst wordt vandaag ook ster verklaard. Gefeliciteerd allemaal.